Ze bestaan al rond het jaar 2000 zowat. En ze hebben al zelfs 2 keer het LVK gehaald. Dus dit is niet zomaar wat is dit. En was dat allemaal op goed geluk of... Vanavond doen altijd met op goed geluk. Op goed, nou dan heb je dat geluk. We gaan kijken of hij vanavond ook goed geluk heeft. En ze gaan hem lekker raken, oftewel op goed geluk, maar ik heb hem goed geraakt. Je weet het. Oké, we gaan beginnen. Ik heb hem goed geraakt. Ik heb hem goed geraakt. Ik heb hem goed geraakt. Als ik me niet vergis, heb ik er nog geen gemist. Ze zou die in een jaar en 3 voor me klaar. Ik heb hem goed geraakt. De hotdog is verdiend, waar zijn prachtig défilé. 4 dronken ons een pilsje, of waren het toch 3? Ik had het snel geschoten, het was ineens gedaan. De pilsje is een ene slag. In die mulke gegaan, nog nooit een richtement gemaakt. Ik ging door de ganse zaak. Ik heb hem goed geraakt. Ik heb hem goed geraakt. Als ik me niet vergis, heb ik er nog geen gemist. Ze zou niet in een jaar en 3 voor me klaar. Ik heb hem goed geraakt. Ik had hem deze oven al even zien staan. Ik had hem op de kool, ik wou al met hem rond. En zonder nog te denken had ik niet meer elkaar. En raakte dan met in zijn heft. En gevoelige schroef, nog nooit een echte mens gemaakt. Ik ging door de ganse zaak. Ik heb hem goed geraakt.